Rustig, rustig, rustig. Je zocht niet kwalijk steen. Is alleen nog maar aan het werk. Kom terug eens mem. Die wie toch deed, hè? Ja, maar daarvoor wie het best aardig. Nou net meer. Ja, het is correct of witte net meer hoe je dat waanmatte of zo. Wat? Aardig wezen. Oh. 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 Nou ja. Oké, ja. Wauw. Ja. Nog even naar de kist beroepswürdig, volgens mij. Nee? Ik werd doenseres. Ja? Ja, tenminste, dat hoop ik. Maar ik ben in Safvallen goeie, dat is lastig. Maar als ballet net slagen, dan wil ik bij de musical. Doensje en jongen. Cool, kan ik die manager wel worden? Ja, dan winnen we een duo. Alleen nog professioneels zelfs. Wel een duo. Oké. Nou, kom. Hey. Hey. Oké. Doch het. Wat? Een actie. Ja. Mat. Lionel Mat hier blijven. Treinkaper? Nou ja, dat weet ik net, maar... Nou, dat zit dan lekker op, hè? We moeten naar binnen dan. Voor die ochtend, toch? Houd is een vijf daar, Gewoon voor Jim zullen speleologie het engst vinden. Omdat ze dan in een tjustere, vochtige grot zit. En dat is correct even wat spannender als een grotwest op vakantie willen zien westhast. Maar wij hebben deskundige gidsen en die kennen zijn grot van binnen en van boven. Mountainbiken, abseilen, raften, speleologie, dat binnen de activiteiten. Vragen je roer. Als tevreden hast. Je bent net verplicht om aan een activiteit mee te doen. Dat kiest op het laatste moment nog besluiten. Je is gewoon mee naar de rots en als het net zit, zoals met zo'n touw, dan ben je net verplicht. Dat geldt ik voor de oren. Verder. Ja. Denise. Waarom gaat het eens gewoon terug? Hoezo? De waberjochten binnen goed. Omdat Lionel er net bij wezen kan. We kunnen net het hele squalreisje oorgaan litten omdat een van u ziek is. Hij is net ziek. En dat witte Jim ek wel. Lionel zit onderdoekt. Omdat er het loon uitmat. En Squalle wit dat en dochter niet on. En wij ek net. Maar dat kon wij dan net weten. Maar nou witte Jim het wol. En ik vind dat we wat dwaan matten. We matten een actie betinken. Ja, we moeten helpen dan. Ja. Nee, vind ik ek. Ja, help het een ziekje. En dan hoor je hem bij de politie. Hoe bedoelst? Nou, des te jeder is er het loon uit. Klootzak. Wat mat die jongen jeren? Oprotten, oppakken. Racist! Racist! Ik kom op voor uw eigen mensen, ja? En dan moet ik die jongen echt naar helpen om de stootje nigger af te bezig. Rokzak! Ho, stil nou. Ja, laat mij dit zeggen. Wij kunnen u als squallen net bemoeien met een rinde procedure van vlechtelingen. Nee, wij kunnen net bepalen of Lionel je blijven kan of net. Ik een squallen, maar hem aan de wet houden. Belachelijk dit. Dus wij kunnen zelfs lekker op vakantie naar de Ardennen en intussen wat hij weer om naar Guinea. Wat ik in één kent, wat levensgevaarlijk is. Hey, het wie zijn keuze om hierheen te komen, hè? Dus dan moet er nou net zeuren. Jim had lekker makkelijk praten. Jim weet net iets wat hij alle jaar mij maken had. Ja, dit is zo makkelijk. Dat ik hier net mij. En misschien maar we hier een andere keer eens even verder op praten. Ja, en dan maken we dit nou even losje van een squalreis. Ik ben het er wel maar eerst dat we wel wat dwaamwatten van Lionel. Ja, en ik wil naar de Ardenta. Nou, ik net mij die. Fuck you, Lietske. Ben we er alle keer over eens dat we de squalreis gewoon terug in litten en dat we op een oormoment zorgen wat we van die jongen dwaan kennen. Ja, top. Ja? Wat een egoïste binnen het. Behalve wij. Hé, dan kapen we dit toch gewoon een trein? Die binnen er net. Als het een trein kapen kist ik een bus kapen. Hey,
De squalbus. Sjoch ze toch, het interesseert ze geen bliksem. Hoe bedoelst? Dat ze kind echt met mij dwaan of Dat zo. hoog toch ik net. Poep op mij die oren. Hé, kom. Wat een donsje. Monty, Kevin. Doei. Zo.